Ja, dit is Grace, dit is Benno die hier op de Keizer is dit. Fantastisch simulair. En heel veel activiteiten. En het is fantastisch om jullie Grace te lezen. Want dat is een jongen, kijk is een bellen. En hier is dit maakt het Grace verlussen. Als ik s'avonds thuis kom na een lange dag, dan heb ik honger, is er niks dat ik zeker niet mag. Ik heb ook geen goesting om nog heel lang in de rij te gaan staan. Ga maar een boef vandaag wel halen bij de Marokkaan.